Sprankje hoop voor huishoudelijke helpen. Het kabinet loekt 74 miljoen euro extra uit van mensen die deze help nodig gaan, maar het net zelfs betalen kunnen. Terug bezuinigings op de huishoudelijke help dreig je honderden mensen in Friesland haar baan te verliezen. Het geld is bedoeld als startslag. Windfietsskippers binnen min te spreken hoe de nieuwe regels van Rijkswaterstaat op het Prinses Margrietkanaal. Grote vrachtskippen mij ten einde het hudder als 6 kilometer in toeren terug de bregen varen om oorvarings te voorkomen. De skippen binnen je terug langer onderwijs naar Rotterdam en dit zorgt weer voor extra kosten. De gemeenten De Frieske Marne, Zuidwest-Friesland en Littensdeel zullen mijnwaar werken om het aantal inbraken waarom te brengen. De politie zit in de projectgroep. Het is de bedoeling dat de gemeentes benam inzet op bewustwording. Zo worden dorpscoördinators inzet om mensen persoonlijk erbij te praten. Laaksom dreigt het zijn laatste 2 viskes te verliezen. De broeren Jan en Joop de Vries visje in de Isselmar op bot, maar je terug het nieuwe viskerijenkoord nog maar een trede van haar netten visje. Er inderdaad toch een soort inkomsten mis. De broeren de Vries hebben bezwieren onttekenen het in de nieuwe maatregel. Joenen vannacht een beroene loft en Rijn, de temperatuur leidt om de 14 graden in. Morgen eerst Rijn of Stoorijn, later op een middag wordt het droog en kan het nog zo'n 21 graden worden.